net gestrest. Smörgels om een år of 6. Ut eraan. Ik moet zo werken! Winter den bara success. Trekken natta door de strå. Langt en yogaklas den låt. Onze jordskapellen binnen rett nou eikent og en klåt. En een wiendagse show. En krakende kruk. En krakende kruk. En glas dat veld. Rundje besteld. Zo klinkt ons geluk. Een vastelovens koekeritme. Zet de tentkans op mijn kop. Lekker stappen op de vloer. Was een geweldig koekenkoer. Een vastelovens koekeritme. Nog geen graan is tegenop. We lullen te gooi. Zo gesprooi. Stoppen pas als de beet gaat stop. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Gang vandaag een voor de grap. Met de fruitkrombaas op stap. Weer vannacht nou schoetingstiet. Geen bier maar mayonaise gestapt. Het de klager van de buurt. Weer klachten ingestuurd. Zodat en dat heet u vastelovens smörgels terug.